Marleen van Iersel en Marjolein Meppelink werden Europees kampioen beachvolleybal op Sardinië. Dat is nog maar twee dagen geleden eigenlijk. Hè? En hier zijn jullie nu gehuldigd in de rust van Australië-India. Hoe was het? Ja, gaaf. Ik kreeg echt kippenvel toen ik dat veld opliep. Zoveel stadion en zo'n geweldige sfeer hier. Dat is echt heel leuk. Was het een beetje vergelijkbaar met Sardinië? Het weer zit er in ieder geval mee. Ja, het weer zit wel mee, maar het stadion zit hier echt veel voller. In Sardinië was het stadion niet zo groot, al zijn Italianen een groot volleybalfan. Maar hier was het echt geweldig en iedereen in het oranje, dat voelt toch alsof je iedereen voor jou is. Jullie zijn een nieuw team samen. Hè? Marleen, je was al eens Europees kampioen voor de tweede keer. Voor jou is het nieuw. Hoe was het? Ja, geweldig. Het is toch een titel. En ik heb wel eerder een toernooi gewonnen, maar dit is echt de Europese kampioen. Blijf je de rest van je leven. Ja, we gaan zeker denken voor meer, toch? Ja, zeker. Absoluut. Marleen, ja, voor jou was het dan de tweede. Wat maakt deze anders dan de eerste? Sowieso omdat het met een nieuwe partner is. Dat voelt al heel anders. En dit is aan het begin van onze carrière samen. En met Sanne was het eigenlijk aan het eind van onze carrière. Maar ze zijn allebei supermooi. De titel blijft geweldig. Ja, die carrière van jullie samen is dan net begonnen. Waar gaat het naartoe? Is de Road to Rio voor jullie al begonnen bijvoorbeeld? Zeker. Dat is echt wel, zoals het er nu uitziet, ons einddoel. En volgend jaar het WK in eigen land, dat is ook een van onze hoogtepunten, hopelijk. Ja, dat wordt wel heel bijzonder. Hè? Op de Hofvijver wordt een beachvolleybalveld gebouwd. Hè? Op de Hofvijver. Ja, hier in Den Haag spelen is sowieso al gaaf. En we doen het elk jaar op het strand. Maar nu op de Hofvijver, midden in het centrum. Nou, iedereen, ja, als je in Den Haag bent, dan kun je er straks gewoon niet omheen dat het WK beachvolleybal er is. En dat is geweldig. Jullie kijken er nu al naar uit. Ja, zeker. Veel plezier. Dank je.